gone and left me. I've got nowhere to go now besides public transport. I can't get back. The boat has gone and left me. What am I supposed to do? What am I supposed to do? Can I use it? Where are you? G? It's MacDhòmhnaill. Okay. And I'm lots of Hambarta. Son like college high. And bud in your clock, eh? And could you phone it? Hallo, Loko's op. Hi, honey. Oh, nee, ja, dat Jane krijgt maar de gaan zetten. Tof, had ik in je show. Ik hier die te water geloof ik. Ah, hier, naar de les. I thought it could you get. Oh, zondag geleden, water maar ha. Alright. Daar lost me ha. En tot u mag me. Did he go? Doe de ha. Fingers on the lift. Oh, she's alright. Had our car left in the unit for you. Keisha can get that okay. Kim er aan garlic ag thoma. Nach er björlu de hit gaan. She? Ach, a koers ma ach gek gehost. Summa afte. Ah, niolachi. She koers gleva a hach gen. Had dit even kreetjin gedachten zo. Machen. Sna speed. Young. Che, na hallo completion. Had je nog back aan dit wie kreetjin. Ja, in Russian Suicide. En jou. De speed. Machen dinges. Suicide. Ga kreetjin me diewe. Fashin. Gewoon met je video hoor tik. Oh, je slash in een aarde te gaan is dus je bada. Dolly aan tram. Wow. Oh, hier staat. Hier staat. Waar is je net de gauw? Hij moet toch het helpen. Oké maar, dus je vier is je geef me. Hier. Hier. Ga nog niet uit weet je. Ga heel haast. Geen meer als je een haast te maken is, joh. Staat gewoon met viagen en die paten als je geklaagd hebt. Gaan de paten weg. Pieter, Kian, op je vloog. Skas naar kreetje mee. Waar je zo is met iets er kreetje genoeg. Waar is je nou? Even look aan mijn greetje in de nest.